We gaan de kampioen aanwijzen, de reservekampioen aanwijzen. Hengsten komen in stap de baan binnen. En daarna worden ze opgesteld op de AC-lijn. En zal ik de hengsten aan u voorstellen nog één keer. Championship now. Kampioenskeuring 2012. Prachtige entree. Op de top van het KNFPS op hengstengebied. Gaan ze opstellen. Prachtige rij van hengsten en ik ga ze nog één keer aan u voorstellen. Dames en heren, hier staat Toenke 338. Jasper 366. Odde 376. Wopke 403. Beert 411. Eibert 419. Hartse 425. En Jerke 434. We gaan in stap. Spannende momenten, dames en heren, want u kent de procedure bij de kampioenskeuring. Dus dadelijk mag ik daar weer bij de uitgang staan. Dan zullen op voorhand alweer een aantal van deze hengsten
de piste verlaten. Welke blijven er over? Dames en heren, eerste selectie van de hengsten. Ze hebben allemaal hun eigen kwaliteiten. Wisten door te dringen tot die laatste ronde. Hier de kampioenskeuring. Maar voor een aantal hengsten gaat de doek vallen. ...22 jaar is Ulke 338. Gaat Ulke ronde verder of moet hij de piste verlaten? Ulke gaat de piste verlaten. Even halt houden. Even halt houden. Jasper 366 mag binnen blijven. Onne 376 mag binnen blijven. Wopke 403 mag de piste verlaten. Beert 411 mag binnen blijven. Stap eens even, jongens. Eibert 419 gaan we afscheid van nemen in deze ronde. Hartse 425 mag nog blijven. En Jerke 434 mag nog blijven. Eerste selectie. Goed, deze hengsten, dames en heren, gaan er allemaal uit en gaan nog 1 keer individueel zich presenteren. Laatste kans om te komen tot het kampioenschap Oude Hengsten 2012. Laatste hengsten gaan de baan uit. Dan krijgen we een hele mooie ronde van Jasper 366.
de volgende. Lieve. Dan gaan we de hoek in. En 1 ronde voor Onne 376. En dan was onder 376 binnenkomt Beert 411. Dankjewel, mag de hoek weer in. Begin even rustig, even een paar pasjes stappen. En dan voor de hoek in draf overgaan. We hebben precies een volle ronde. Hartse 425. Even zeggen dat de grootste fan van Hartse, kleindochter van de Fokker, Berber, vandaag ook nog jarig is. Speciale dag. Dus de grootste fan van Hartse, Berber, is kleindochter van de Fokker van Hartse. Viert hier vandaag in Leeuwarden haar verjaardag. Speciaal dus. Rust erin stap. Maken de hengsten een opwachting in de kampioenskeuring. Oké, hoeft u niet meer op te stellen, mag u de hoek in en voor de hoek in draf overgaan. Gaat uw gang. De laatste. Jerke 434.
En dat waren ze. Hengsten, komen weer binnen. Gaan een stap verder. Komen ze nog 1 keer. Spanning loopt op. Kampioenskeuring, oude hengsten, nieuwe stijl. Pittige discussie hier links van mij. Ik kan het horen, u niet. Mooie beelden op het scherm. U hebt nog even. Spanning stijgt. Discussie duurt voort. Het is ook niet mis. Zonder waar niks te hebben op. Maar goed. Ja, daar staan we dan weer. Moet nog even stappen. 5 hengsten in de baan, 2 blijven erover. Wie daar kampioen van wordt, dat weten we nog niet. Dat zal de jury straks vertellen. Mooi die muziek daarachter. Spannende momenten. Op deze unieke dag. Wat een sfeer was er weer. En daar is Jasper 366. Blijft hij binnen? Of gaat het doek vallen? Hij blijft binnen. Jongens, even hand houden.
Even halt houden. We gaan afscheid nemen van 376 Onne. Beert blijft binnen. En we nemen afscheid van Hartse en Jerke. En nu. 2 van die tophengsten in de keuringsbaan. Wie wordt er kampioen? Het wordt aan de heer Draaier. Ja, dames en heren. Vader en zoon, daar staan ze. Een heer. 411 een heer. En 366 een meneer. En als ik zeg een meneertje, dan doe ik hem eigenlijk tekort. Want het is toch fantastisch wat hij hier op zijn leeftijd ook nog aan ons toont. Wat voor show hij ook hier weggeeft. Maar er moet een kampioen worden. En we kunnen er heel lang verhaal over houden. Kampioen, dat wordt de heer 411 Beert. Dit is uw moment. Dames en heren, kampioen bij de ouderhengsten op de KFPS-keuring 2012, Beert 411. Versloeg hier zijn vader Jasper. Jasper Maalfeitse de afstamming, gefokt bij N.J. Ozinga in Pingjum. De eigenaren de Rienstra en de gebroeders van Manen. Wat een kampioen. Beert 411, de champion 2012. Reservekampioen, vader van Beert, Jasper 366. Dit zijn de plaatjes die ertoe doen, dames en heren. Hier hebben we naartoe gewerkt met z'n allen. Jasper 366, reservekampioen. Vader Olaf Malfranke, gefokt en in bezit van T. Wijma in Jislum. Kijk die beelden nou, dames en heren. Talrijke fotografen.
the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up, for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up. Dankjewel, hengsten van de Arnhem komen straks terug. It's just like that's how it is, 'cause we have our stories and promises. Oh, I have a vision, can't you see? I'm on the move, make way for me. Stand up. Derde hengsten komen straks terug voor het algemeen kampioenschap. We gaan naar de jonge hengsten. Kom maar binnen.